Meertaligheid is belangrijk voor kleuters omdat het hun kijk op de wereld, ondanks dat ze zelf nog heel klein zijn, enorm vergroot. Ik vind het belangrijk dat ik Frans krijg omdat je dan beter bent voorbereid op het middelbaar onderwijs en dan heb je ook een grotere voorsprong dan de andere kinderen. Ik als leraar vind meertaligheid bij kinderen belangrijk zodat zij zich beter kunnen uitdrukken in meerdere talen. Dat vind ik belangrijk voor hun eigen ontwikkeling. Door de taal van de buren te leren spreken en de cultuur van de buren te leren spreken, haal je de grenzen weg en maak je het voor kinderen makkelijk. We hebben geen grenzen meer, we kennen geen grenzen meer. We gaan over grenzen heen met z'n allen en daarvoor is talenkennis van wezenlijk belang. In Europa is Duits de meest gesproken taal en zeer wezenlijk voor met name deze regio, maar voor heel Nederland. Talenkennis is het beste exportproduct wat wij hebben hier in Nederland. Duits brengt me verder in mijn leven. Fremdsprachen und das kulturelle Verständnis gibt dem jungen Menschen die Möglichkeit, sich weiterzuentwickeln. Nicht nur in Europa, sondern auch in der Welt. Weltbürgern met Fremdsprachenkorrespondenz liegt die Welt zu Füßen. Leer alle talen die je kunt als je later een goede baan wil, want grenzen die bestaan niet meer. Als je in Portugal bent en die eerste zinnen kun je spreken in de Portugese taal, dan zie je opeens dat je op een hele andere manier contact legt met de mensen. Dan heb je een verbinding van hart tot hart, van mens tot mens. En dat is het begin van iedere goede communicatie. En ook van succes. De toekomst van Limburg ligt in uw regio. Of we nu consumenten zijn, of recreanten, of in feite zelfs werknemers. Die buurtaal is ontzettend belangrijk. Ontzettend belangrijk om over de grens je taal te spreken, om je cultuur te ervaren. Dat is eigenlijk belangrijk. Dat is dus een van de bouwstenen die belangrijk is voor de verdere economische ontwikkeling van Limburg. Beter een goede buur dan een verre vriend. Willen we met elkaar samenwerken en de potentie van deze regio benutten, dan moeten we elkaars taal spreken en elkaars cultuur begrijpen. Meertaligheid in deze regio is een essentiële voorwaarde. Communiceren blijft de kern van alle contact, dus heel belangrijk om die talen te kunnen spreken. Beheersing van de taal, de Duitse taal, en weten hoe dat je met elkaar omgaat, speelt daarbij een belangrijke rol. Essentieel is de samenwerking tussen overheid, onderwijs en ondernemers. Meer talen betekent meer vrienden, meer zaken, meer kansen. Dus meer talen, vooral doen.